Dus we doen geen voorspellingen, Joort. Ja, wie moet alleen een voorspelling doen. Ja, dat is ook mooi. Dat is, maar het is natuurlijk wel een lastig verhaal. ja. Dat is toch nog wel vrij, maar ik denk toch, dat diegene, hoe je het, Arend Wester de Boer, die mag wel in de gaten houden. Wie is er juist er misschien er net helemaal bij? Nee, met alleen maar ahoy. Ik heb niks jongen, toen wie er direct nog bij, maar Hurwing. Ja, nou had er misschien in het skip wat beter. Ja. Je weet het niet. Tony Brunel, eerst er maar. Ja, en dan toch misschien ik wil wel zeker zijn, maar Zeker. dan krijgt hoe die juist er de feesttent erbij rijk is. Ja. Ik denk dat er toch wat oren naar voren komen omdat er justjes wat meer winst hier dan de oude ronde dagen. Dat betekent dat de Brundels en de Talsman misschien wel iets beliers ja, maar op zulke mannen als Henk Rechts en zeker Heerskop. En zeker Heerskop vooral. Had je vorig jaar ik won in Sleert toen waar ik hut. Maar hij had al wat gewicht uit zijn skip halen. Ik weet net altijd op deze sledder, maar dan was hij goed wezen. Maar ja, ik gok toch om het rint geweldig bij die man. Dus ik denk dat die de winnaar wordt. Ja. Verdomme, hij heeft een goede shirt net aan. Sorry jongens, ik heb hem in de was, maar ik ging juist rond. En ben er een pispat en bier om in de kant. Ik dacht, Als kamers in de goed, maar die, nee, valt wat aan. Wat zou dat? Ik kan heen, maar die bereiken. Ja. Ja, die hebben er ook klaar, hè? Ik ben bereid hoe dit komt. Huddewien op een Slettemermar. De jacht op koprenner Tom Brundel is iepene. Goejoen, welkom bij het Scootjesjournaal. We lezen hier midden op Slettemermar. En we zullen hier op de Batavier praten met twee skippers over de wedstrijd van de middag hier bij Sleert. En dat doen we met twee skippers. Die een doet het eigenlijk altijd goed hier op een mar. En dat is Sikke Heerskop. En de oor die liet het eigenlijk traditioneel alle jaren weer lezen hier op een Slettemermar. En dat is Sibo Siesling. Wat hebben we nog meer? Nou, verslagjouwer Gjalt de Jong. Die ging eventjes naar Jeroen de Vos om hem wat op te fleuren. Jeroen de Vos, de skipper van de Eelkje 2. Maar nou eerst het wedstrijdverslag van Eelkje 1. De tweede start alweer prachtig gezicht op een Slettemermar. Mooi koel te stieren. Er zien wat reefjes in. Maar de skippers wie in de eerste roppig. En in de tweede start eindelijk alweer. Want Lemmer gaat de partij door de streek. Tony Brundel gaat de partij door de streek. En ik Sibo Siesling gaat de partij door de streek. Maar Sibo en Tony hadden dat pas letter in de gaten. Want hij gaat hier nog Tony Brundel volledig mee gele tade maar in de slag over de goede kant. Zo kan ze zeggen. Nou, Sibo Siesling die is intussen aanroepen dat er waarom had Lemmer wie al weer omgong. En dan zien we hier zeker Heerskop die wel heel goed uit de startblokken kwam. Ik dacht van, Fort die komt al eerst aan betonnen. Hey, en daar gaat Tony Brundel, ik pas Fort. En dan hebben we al een heel eind zielt. En dat betekent dat deze man kansleers binnen in deze strijd. Net kansleers is Jester Mark Geletade. Maar want wat zie je er goed bij. Helemaal eerst bij de tonnen. En hij hoorde dat slagje Hulmdal vol. En hij kwam prachtig eerst om de tonnen komen. Maar het weer verrotten en vramen. Joh, er zoen nog wel het in en oor barren. Daar komen zeker Heerskop en de Eelkje 2 steunt er die muziek van Gjalt. Die komen weer waarom. En dan ga je achter hier Jelle Talsman. Ja, het koe net. Hij koe nevens mij net van Erik Jonker los. Maar die liet hem dan gaan en die moest ik een beetje oud houden. Nou, dat liet maar gaan uit Jelle.
Ja, en dan gaan we wel weer verder. Nou, lossen die man dat dan op, ken je dat dwaan. Dat ging dus net mee alles af. Want Kees van der Kooi komt hier aan en dan komt de Arend de Boer ertussen. Maar dan had Romke de Jong intussen een protestvlag zien Kees van der Kooi dien. En dat betekent dat Kees van der Kooi uiteindelijk een heel soort strafpunten krijgt. Want hij zielde gewoon terug. En dat doen de orenmannen ik erachteraan. Maar het weer bolt heel dreig voor die skippers. Ja, dat is weer zo'n gate-route. Dan ga je aan het eind van die route, daar bij Balk, dan mag je weer een kant kiezen. Nou, zo maar even naar het dek bij de Jester Matters. Wat de alweer dan de loerte mat in, die mat de vak naar beneden en die het zeil mat onhellen worden. Dan mag je sturen, want dan mag je en dan moet al meugen dat zeil onlutsen worden om op die der roen te gaan. Nou, het kwam al hier goed. Elke keer hier nog als tredder roen en dan Jelle Talsma daarachter. Hij voelde wel hult iets on en hij zou dat de hullenwedstrijd dwaan bluwen. Ik vond het een hele goede prestatie van Jelle Talsma. Want het skipje van de poep, ja, dat is eigenlijk meer een stilwaar skipje. Nou, dat wie het echt net wel weer in de reven in. Nou, ik zei al, Kees van der Kooi en Romke de Jong. Ja, ze ziet de hullenwedstrijd ik verder bij elkaar in besnijing. Maar Kees van der Kooi, hij zielde heel goed. Het juiste jongens hier zijn. Ik ziel beter mij als het waar wat reger is. Nou, dat bier dus in die is. Nou, dan kan je net altijd zielen als het zeil er net goed bij zit. De nok er al van. En dan moet ze bij Wietse Banstra weer een ziekje te krijgen. Ja, de gaffel er weer in en dan kan het losgaan. Maar deze man die zit op de tweede positie en die is aan het aanvallen. En dat is zeker Heerschop. Maar hij gaat wel hult scheef. En dan komt er wetter in de waring. En dan moet ze weer vieren litten en dan moet ze weer loeken. Eigenlijk hier er wat te volle doek, zeg maar zeggen. Maar ja, die Jester Madders, hij kwam toch dichterbij. Want Jester Mar komt als eerste met Tony Gilletare. Maar daar zitten de oren vlak alweer achter. Nou, en dan komt Jelle Talsma. Hier voor de Elkje los. Dan zoen je sissen dat je dat bij die tonnen dan weer oerspeeltje. Maar dat waren net al heel, want dan pakt Elkje hem op bakboord lezen. Waarom? Het is altijd een bakboord-stuurboord duel. Dus die bleef voorlopig op het tweede plakje. Dan zien we hier naar Kees van der Kooi op een nij. Kenny voor Erik Jonker los. Ja, dat ken er los. En dan nestelt er hem eigenlijk wat in de kop van het klassement. Nou, prachtig de Sjen al hier discussies om de tonnen komen. En dan vier de min oren alweer voort. En dan Chauvenay de beide eersten die dan die kant uit binnen. Ja, en dat is Gerald Tadema. En hij leidt er al een jonker, zeker Heerschop. En dan krijgt Gerald Tadema de vak om de start. Dan kennen ze net oors als ree, want oors krijg je dat er net weer wij. En dan mag je regen in. En ja, dat die een positie dat er dat net graag horen. Dan gong je door de midden van de mar. En dat hier net alles te horen. En dat zou dus ik betutten dat zeker Heerschop als eerste om de tonnen kwam. En dat ze bij Gerald Tadema Machien moesten dat ze nog om die tonnen heen kwamen. Dus hier is het haast wat te leeg op. En hij is nu voorlopig de winnaar op de Sletterman Mar. Zien hoe het bij de orenpositie zit. Henk rechts die beziek het een beetje op te komen. Het weer heel spannend in dat stukje van Traai en Nijt dat zij, zeg maar zeggen. Ja, van hem wie het net spannend. Hij wiest wel meteen, maar hij weet wel dat ze Joert net aankomen. Want ze zitten een beetje in de buurt van Romke de Jong intussen. Maar ze komen net echt om. Maar dit weer spannend. De Eeltje en Jelle Talsma en de Jester Madders. Dat het scoden al hier in elkaar. Hij heeft zeker Heerschap blijft 4 voor. Maar deze man, wat weer dat een prachtig gezicht. En een heel geweldige streak met een heel soort inhoud hier dat ik wil. Nou, de Jester Madders houden het nog even vol. Maar dat zou net de eind worden. Nou, dan zien we hier de man voortgaan voorin. En dan gaan ze alweer omhoog. En dan moeten ze alweer de vakken loerten uit de vak helje en scoren en leven. Zo weer die strijd bij die mannen een beetje. Ja, het weer wel heel moeilijk. Nou, je ging soms ook nog even heel scheef. Robert de Jong liet dat even Sjen. Wat er die beide mannen bij Sjen kwam. Hij zou trouwens nog een oorvaring krijgen met Sibo Siesling. Maar die vertelt zelf aan het verhaal voor. Maar dit weer de man werd het Joert omdraaide. En ik hier al voorspeld dat er winners zou. Nou, dat Diederik. Hij kwam om in de laatste tonnen als eerste. En bij de laatste tonnen, daar kan er de handen omhoog steken. En dan juichen voor de eerste oerwinning dit hier. En ik denk ik de koppositie in het klassement. Wat Tony Brundel Joert ook aan. En de tweede man. Ja, wie dat? Jelle Talsma, hè? Ja, hij kwam als tweede roen. Keurige prestatie van Jelle Talsma. En dan de toon of de uitslag bij Sleert. Eerste dus Heerschop met de Wilde Wietse. Dan Jelle Talsma op het tweede plak en Gerald Tadema wie tred. Dan Jeroen de Vos.
zit ik er mooi bij. Henk Rechts, 5e. Kees van der Kooi, 6 en Erik Jonkers, zoon. En Walter de Vries zit ik eens een keer op de eerste pagina. Dan de tweede pagina. Arend Wisse de Boer met de 2 gebroeders. Tsien, Wietse Banstra, Tom Brundel. De Olfde, op de plak 12e, Romke de Jong, Michiel Kalsbeek, 13e, Freddy van der Heijden, Robert de Jong en onderaan net finished Sibo Siesling. Dat brengt dus dan bij het klassement naar 4 wedstrijden. De nummer 1, Sikke Heerskop, 2, Tom Brundel. Het gaat dus nog maar Liets. Gille Tadema, Tred, dan Jelle Talsma op het 4e plak, Henk Rechts, 5e, Arend Wisse de Boer, 6. En dan gaan we naar de tweede pagina. Mooi. Sibo Siesling, 9e. Tsien, Michiel Kalsbeek, Kees van der Kooi, Olf de 12e, Robert de Jong, Walter de Vries, 13e en heel onderaan Wietse Banstra, maar de singelier met 39 punten. Heren, welkom hier op de Batavier en laten we maar bij de nieuwe koprinner beginnen. Zeker, Lokweeske, voor mij de tweede keer weest hier op Sletten maar, hè? Ja. Dat kind dus geen tafel meer wezen. Nee, dus dat kanon is van u. Precies. Die mag je als mooi nemen. Ja, voor mij staat 3 keer de prijs winnen dan moet je hem horen. Nou, Dus dat kanon dat giet er straks wel. zelf eraan nu klauwen. De jongens maken de autokranen kleer. Hij giet van het heuvels. Maar dat denk ik wel bij die op het skip, want die staan liggen nou. Dan kan je wel dicht in. Ja. Nou, we hem net tillen, kost ook wel even los. Ja, maar dan komt er bij die op het scootje. Maar zeker, wat heeft hij of wat hij hem, maar de Sletten maar. Ik zou het net weten. Maar Ja. het zielt hier altijd geweldig en we beginnen altijd prachtig. Misschien is het wel even hierin, hè. Begin van de week dat we al een beetje wennen met de zag. En dan slecht maar dan komt dat tot een explosie. Ja, dat mag haast zo wezen. Hè? Ja. Want op een gegeven moment, want er weer een valse start van Tom Brundel. Ja. Hier neemt dat in de gaten trouwens. Ja, op een gegeven moment wel ja. Maar dan kreeg ik een boordje erop en aan. Dat Dus, vond Sibo net sportief. Nou, dat vond ik net sportief. De LA, wij zien niet wakker met de verrekijker. We twijfelen net. We zijn wie Sibo heeft een valse start. Er weer een draaival start. De Ja. LA en wij en Tony. Achteraf weer de Tony, dus ik. Maar wij waren net onderop. Maar meneer Brundel was dus wel onderop. Nou, dat vind ik een beetje. Of al eer, of net in. Ja, dat vind ik eigenlijk gek. Ik. Maar fijn. Dat net natuurlijk. Ja, dit is wel dat wel. wel. Jawel. Maar dat zegt natuurlijk wel van, ja, dat was een concurrent. Nou ja, nee, ik zei helemaal niet. Nou ja, je wordt toch Maar winnen. we lijn wat te loeren, maar de verrekijker, want die doet er niet. Ja. En dan denk je, ja, wat gebeurt er dan weer? Nou, de verrekijker boven niks. Nou, die is juist niks. Al die scootjes zitten voor. Ja, dat duurt het een tijd van als dat zelf zien kerst. Ja. En ik vind Sibo en dat net op Tony, heb ik maar Tony heel graag. Maar het is al eer of niet. Ja. Ja, zei is dat. Maar wat Jim heeft mooi... Maar hier bij Sleert, bij de Sletten maar dat het altijd goed gaat, dat gaat het bij Jim altijd mis, hè? Want je wint dus een valse start en Ja. ik weer averij, hè? Want dit denk je, Nou, weer averij. Zo vaak hebben we net averij. Maar inderdaad, dit is een ja, wat is het? hartstikke dure sluiting van €180. Maar 80 euro. 180. Je zit een 180. Dit is een soort met draaival. En Maar die, wie heeft het ding leveren dan? Ja, je hebt bij die stijl, maar dat weet toch niet. Maar, dat mag natuurlijk nooit stikken gaan. Nee. Dat mag net gebeuren eigenlijk. Nou, maar dan is het koetje zakkeruit en alleen omdat het liedje denk je gaat dan stikken en dan kun je net finishen. Nou, we gingen net attributen om dat ding naar beneden te krijgen. We konden net maar een kraan in of iets dergelijks oplossen om die vak weer omheen te krijgen. Dat lukte net niet zo, dus hier er heus wel omheen gaan. Want ik heb wel heel wat rare dingen even samen. Ik zei, verdomme, hoe krijgen wij die vak weer omheen? Ja, Maar dat is- mooie dat- wie uit die valse start. Hij zei vochten als een leeuw. Om weer wat naar voren te komen. Zin ik een fjouwer te pakken. Ja, En we de zijn hartstikke vijfde mooi die gedaan. stier er onder te sneuveling. En de baste ding eruit. We zijn hartstikke mooi chillen. En we hebben er even uitgesquad en het ziel eigenlijk aan het draaien. Maar zonder dat dingje kun je dus net finishen. Dat is gewoon... Dat we net meer mogelijk binnen die 20 minuten. Nee. We eerst nog we Scarlett de wel heen, maar dat waren hem niet meer. Het risico zit soms in hele die denk ik nog. Zo, Ja. vroeger hadden ze gewoon een blok. En het was zusterjakken, dat wie genoeg. Maar het zit waarom dat ze denken van, hij van 180 euro. Maar dan denken ze dat ze finish halen. Ja, maar die hebben het hier zelf. Nee. Nee. Nog eventjes naar de street voorin, want Jeste Maar, die prima, hè, die wist ook even ja, die lui aan kop. Ja. Maar die krijg je dan de fok om een voorstaan in. Ja, maar toen lijn wel een beetje van. Nee, Jem veroorzaakte dat. Jim had het verzwargen. Maar hoe doe je dat? Nee, dat gewoon de spelregels. Moeten de drie escapes maar wij een beetje loven. We lijnen sa, nou, dus we lijnen valk. Ja. En dus dat een beetje loven, want dan wist ik gewoon, hij gaat om de stoel te staan heen. Maar als dat is, dan krijg je wel een probleem als je vakken loopt natuurlijk. Ja, Dat is maar dat tactiek. is tactiek, ja. Dat mag je dus gewoon. Sportief.
Ja, maar ik had net de 4e in, ja. Dat lukt toch? Ja, het ligt eigenlijk nergens op bedoeld. Nee, maar Nee, je was hier wel. nee, dat mag toch, of net? Dat mag toch? Ja, zeker, ja. Want is alles geoorloofd? Haast wel. Wat in de regels net verbinden is. In de liefde en strijd is alles geoorloofd. Ja. Dat vind ik. Ja. Hey, en dan, wat vond je eigenlijk van deze wedstrijd, Klaas? Ik vond het geweldig. Ik vond hele mooie inhaal. Street van Streetber. En ik natuurlijk van Ton. Vond ik prachtig. Hoe het zeker voorop kwam. Vond ik revolutionair. Dat er even zo'n meesterke bij ziet. Op alle fronten. Twee voor en achter. En ik vond bij de Ton waar er heel goed zielt. Dus wat juist eraan hoor. Dwaas in, verstreekt rijtje. Dat gebeurde je het net. Er waren ettelijke momenten. Dat een bakboordskip echt wel de oren in de vernieling jagen. Nooit is het gebeurd. Er is heel mooi, sportief, goed op goede street. Ik vond het een prachtige wedstrijd. En zeker, dat is nou de nieuwe koprenner, hè? En dit is voor het eerst dat is er echt, de kist het roeken, hè? De Eindhoven-winning. Ik wil er helemaal raar van, joh. Ja. Hij is ziek als een hond. Ja, de juster wel. Schieten en spuien. Ja, ik had Alles staat gelijk. Ik had wel aan te schieten. Ja, dan weet je er Jord ik zo goed bij. Hij is juist net in het feest geweest. Mensen die het kijken inschakelen, dit is een scootjeshielprogramma. Ik zei het er maar even bij. Maar van, je weet er nou wel van, je bent nou heel waai. Ja. Je staat er prachtig voor. Hij werd mijn vlaag en wimpel kampioen. Ja, hij wordt kampioen? Ja, maar vlaag en wimpel. Nou, Safir is nog lang, dat zie je wel. Ja. Want ik heb volgens mij dezelfde leverancier. Dat kan ik samen gebeuren. Ik zult er maar tante poot, nog niet helemaal zien denken. Of klein poot in. Of zusterpoot. Zusterjakken. Ik zult er maar zusterjakken in, want ze kunnen wel leren. Nee. En nog één dingje, want Juster hier nog Klaas, hier stoot hoe die omelet en die hin. Ja, dat wie. Want ik zie er nog nooit te Ik denken. verdwaalde weer in die mop, maar die heenzijdje en die Barig zei, wat ik jaar een restaurant beginnen, daar zetten we op elkaar omelet. Barig zei, dat is een goed idee, wat zit er in omelet? Die zei, aaien en ham. Ik lever het daarin. Door de ham. Toen zei die Barig, dat is een goed idee. Maar die Barig, dat wie dus gele, die gaat die kant om. En die hen, dat wie ton. Nou, dan weten we dat even weer meestal thuis. Even wat oors, want Gjalt de Jong, de verslagjouwer nou. Die Guy van der Moorn op visite bij Jeroen de Vos. En dat is de oortkampioen, skipper van de Eelkje 2. Waarom ben je hier? Ik ken Jeroen al een setje uit de scootieselerij. Misschien nog meer uit de strontrace die het bij van Jettiets. En als we dan naar de strontrace weer omkwamen, dan wie Jeroen al lang weer omvat wie weer om want die lijden een heel lijn voorop. Maar dan kwamen ze altijd wachtjes op in de haven en dan ziet men dat jongens let ziet men naar bij ons in het schip even te barrelen en te zingen en te spelen. Jeroen weet wel een man van Ierse muziek, dus ik denk van nou, dan maken we gewoon even naar Jeroen en zie bemanningen en dan maken we gewoon even een Ierse nummer even aan. Ja, maar het is echt een soort van strijdlied, denk ik, hè? Want hij kan misschien wel even een opkikkige broek. Dat mag we Jeroen vrijen, als er uit broeken ken. Nou, Jeroen, leven dat gelijk met waar. Want ja, als voormalig kampioen, dan valt het misschien nog een beetje oor, toch? Ah, het komt allemaal goed. Het komt allemaal goed. Nou ja, gewoon vertrouwen, ja, absoluut. I am a true Irishman, but there was no more. I'm living here in places for a native phone. I like to sit and have a drink and tell you all me day. I am what I am, but I do not give a damn. I'd like to see me girlfriend, good morning, sister wife. I go away, traitor, for you tell to me no lie. You scorn me name with nothing but shame with a bat on your back. Get on your bike and hit the road, I won't be taking your back. I am what I am, but I do not give a damn. I am what I am, but I do not give a Nou, Jeroen, als dit net helpt. Ja, maar morgen maar weer. Morgen maar weer. Ja, het hangt van uitslag hoor, toch? Succes jongens, top! Ja, en het heeft geholpen, want Jeroen de Vos die eindigde Joert als vierde. En dat weer een prima klassering. Nou, een nieuwe gast, Ab Borg. Jij bent van de commissie-generaal en jij moet er een beetje op tasje en dat elke niet wat onder de regels hoort. Ja. In elk geval de skippers dan. En Klaas, ja, waarom moest ook graag Borg hier in de studio hebben? Nou, een vicevoorzitter die uit Zeeland komt, dat vind ik al heel bijzonder. Punt 2, zet een man in organisatieadviezen en juristen en weet ik al wat om duurzaamheid te bevorderen.
onder andere bij Sport Smelingenland. Nou, we weten wel wat daar aan de hand is. Dus daar is deze man brengt ze weer op terug te spoor. En nou vol betrokken om wat vrede in de IFG's te houden. En wat zullen we juster? Hoop en vertrouwen. Schep van deze man. In de Lietse A. De Ruud. En nu zeg ik, Aborg, wij bij hem mee aan de gang. Nou, eigenlijk... Om even voorzichtig te beginnen. Ja, ik snap het. Nou, eigenlijk alleen maar om te doen wat de schippers ons opdragen. En wat de schippers ons opdragen, dat is ooit een keer vastgelegd in de omschrijving scheepsuitrusting. En we hebben daar natuurlijk wel een mening over. Maar Mike, is het toch eens vrije? Ja. Waarom ben je bij dat scootjeszilm? Nou, ik kom uit het platbodemzeilen. En op een gegeven moment ben ik gevraagd om bij het scootjeszeilen te komen in de arbitragecommissie. En vervolgens had men iemand nodig bij de commissie-generaal. Nou, toen werd ik dat. En wat vind je ervan? Ik vind het fantastisch. Maar als zeil, dit Friese gebeuren. Ik vind het uniek dat jullie hier zoveel mensen van verschillende maatschappelijke lagen en zelfs nationaliteiten en origine bij elkaar. Anderhalve week als een karavaan door Friesland laten trekken, waarbij eigenlijk alles hartstikke goed schakelt. Dat vind ik fantastisch. Maar misschien moeten we eventjes waarom nou de hoop en vertrouwen die eruit hellen is in de Lietse A-klasse. Ja. Want hij hield de volle doek, nevens mij. Hè? En dat mitten 11 dagen, hij hem eventjes. En we hebben een reportage maken van hoe dat mitten precies gaat. Oké. Dit is daar vandaag. En we doen goed verder draaien, hè? We doen het terug. Wat in vers horen, Hans. Ja. Ja. Dan gaan we hier op Saboteur. We meten eerst met waar wetterposten aan beide kanten van het scootje. Dan zoeken we dit waar. Hoe het ding nou wiebelt. Ik is eigenlijk nooit goed zuiver meten net. En dan net om die meesten niet eerst die inhalen, maar we maken gewoon om niet meer, maar gewoon rustig waar gaan. We lezen gewoon die linealen waar over het scootje heen, één kant is aan en de meeste op die kant of die kant, de meeste gewoon tussen. Nou, en dat loopt ook van de 400 meter. Er weer wat kritiek op je, of tenminste op de manier van meten. Ja, maar je zegt, wat ik uitvind, er is al die kritiek erop. Denk je, dan betekent wat ik denk, nou, dan beweer je dit wel. En hier zit natuurlijk ook wel kritiek op werden. Ja, ze zeiden dat hij net zuiver genoeg is. Ja, ik geloof die mensen die kritiek hebben, dat ze zelf ook niet betekent hoe ze het dan zelf gaan willen. We zijn van elke optie bij hier natuurlijk, dat is geen probleem. Er ben natuurlijk een paar die show natuurlijk mijn ouders geen aan. Omdat ik zelf wat een vreemde achtergrond heb met het scootje. Hoezo? Je kan roepen 15, 16 jaar op het Zeushield. En dat schep je dan ik een bepaalde handicap. En die stempel krijgt ik mij. Dus dan ook op zichzelf controleren en zeggen van hi. Ja, hi. Maar we moeten hier patent op aanvragen. Ja, en de Chinese jongen ik wel op meer in Shanghai, hè? Ja, dan mag hij hier voor 30 meter gaan. Ja, wat zeker, het is eigenlijk best wel goed dat ze dit doen. Nee, ik vind het uitstekend. Uitstekend, ja. Alleen als je, wat hier nog gebeurd is, tot kwartlint, wie de meerbrief weer leidend, de commissie-generaal meer te vroeger, de skip met oer. En daar binnen de licenties op verstrekt, daar binnen de turen op maken. Hè. Dit skip gesield haast 24 hier maar. Dan hebben we toch de hoop en vertrouwen. Ja. En dat is van zeker. Ja. En de scheepsmanagers die meer te vroeger oors, bijvoorbeeld, die meerten de vingerlingen mooi. Dus daar staat maar zo tot 10 centimeter verschil. Dus er wordt oors meten nou. En op zich is er niks meer mooi. Dat is prima. Maar dan moet je wel, en zij heb ik in de schippersvergadering net gesprutsen, rekening houden maar van oké, als er een oren resultaat nu komen, hoe gaan we daar maar die verschillen om? En voor de goede orde, vriend hier bij alle skippen opmeten voor het ontwikkeling van een eigen zeilformule. Dus toen hingen we al die gegevens. Nou, en toen zeg je opeens dat skip qua maat oorzien dan zien de boeken doen. Maar Mike, nou even met mijn gast, want dan zet ik er wat boeten. Dat is kan exact. Zeker wel overnemen. Want Aap, nou even, waar ben je mee bezig en waar leert het daar? Generaties zien skippen door die grote ader uit, wat nou bij geruchten stiekem verteld wordt, al wacht. Nee, kijk, de bedoeling is dat dit evenement gewoon doorgaat en dat het in stand blijft, maar dat het wat objectiever wordt en dat het op dat punt ook wat eerlijker wordt. Maar kent wij dat de grote peer eruit gaat, wat ik een schip van zeker is? Kijk, in principe is het zo dat elk schip eruit kan gaan wat zeg maar niet voldoet aan de opgegeven maten door de schipper.
Dus de schipper... dan had de schipper verkeerde maten op, jong. Ja, en de schipper die heeft als die maten opgeeft, kan die van tevoren nagaan of het klopt wat hij opgeeft of niet. Maar zeker, had dan misschien de eigenaar van de Grote Pier verkeerde maten van de Grote Pier op, jong. Nee, de hoop of trouwen die is op een 4 of 6 centimeter sneller. Ja. Nou, daar hebben wij nog een jongen. Dit weer de meerbrief, zo breed is het ding. Maar de meetbrief, dat wist ook, ik had een tolerantie van 2%. Ja, klopt. Nou, die 2%, nou, dat wel is... meer. Ja, maar nee, 2% is wettelijk. Oh, nog vooruit. Ja. Nou, dan zitten we gauw in die breedte. Als je dat wie ik mijn bezwier wat je nou gebeurt. Die nijmeerterij is op zich prima. Er is niks mis mee. Maar dan moet je wel even in de gaten houden wat binnen de toleranties. Hè, en waar besluiten we op dat de schip dan te volle heeft. Maar waar besluit je hem dan? Nou nee, punt is, wij hebben natuurlijk ook te maken gehad met de omschrijving scheepsuitrusting zoals die nu actueel is. Maar ook 2 jaar geleden actueel was. We hebben daar als commissie-generaal, want het denken gaat voort. We hebben erover nagedacht. We zijn met nieuwe voorstellen gekomen om, zeg maar, met lage kosten het voor schippers ten opzichte van elkaar eerlijker te maken. Dat voorstel is door de schippersvergadering afgewezen. Met andere woorden, dan geldt weer dat de maatregel, of zeg maar de regelgeving, zoals die ooit door de schippersvergadering is vastgesteld. En dat weer dan gewoon, zat het weer. Dus de skippen binnen in de verliezen, door de commissie-generaal al hier opnam en keurt en dingen. Ja. Nou, de schippersvergadering heeft die nieuwe formule en die meerderheid heeft ze afwezen. En dan gaan we dus waarom. Ja, maar het denken gaat voort. En er is een werkgroep geweest waar jij ook in zat. Nou, die had dit net zijn. Nee, die heeft gezegd van nou, er zijn een heleboel factoren die allemaal een rol spelen bij zeg maar de snelheid van een schip en de vergelijkbaarheid van schepen. Maar dan echt het niks met de maatje. Nee, laat me nou even uitpraten. Sorry. Dat is moeilijk misschien, maar dan doet zich op een gegeven moment het punt voor dat we met z'n allen zien van er zijn veel meer factoren die een rol spelen. Maar we zijn niet in staat om daar een goed voorstel voor te maken. Dus vallen wij terug op datgene wat we wel hebben. En datgene wat we wel hebben, dat passen we consequent toe. En dat doen we op een zodanige manier dat voor iedereen vergelijkbaar is. En daar komen objectieve dingen uit. Maar met alle respect, maar wij weten dat net klopt. We weten dat die oude scheepsmeting, die oude meetbrief heeft een tolerantie van 2%. Dat weten wij. Maar het hele woord tolerantie komt in de omschrijving scheepsuitrusting niet voor. Maar dat is toch jouw verantwoordelijkheid als bestuurslid? Mijn verantwoordelijkheid als bestuurslid is om, als er sprake is van een andere regeling dan datgene wat is vastgesteld door de schippersvergadering, als die wordt ingevoerd, om daar een soort overgangsregeling van te maken, zodat zeg maar alle schippers redelijkerwijs in staat zijn om daaraan te gaan voldoen. En dat is tolerantie. Maar nou Jerk uit de achtergrond van het decor dat er wel 10 schepen binnen in deze vloot die het net dogen en waar we het eruit gooit. De eer, liedse, hoop en vertrouwen. Ja, dat is volstrekt A-select gebeurd. Ja. Maar Klaas zet ze iets van en ik het lef om de Grutte jongens rond te pakken. Ja. Het gaat helemaal niet... Nee, want dan ben je selectief bezig. Nou, nee. dat mooi van mij, hè? Het gaat erom dat je A-select... Het gaat erom dat je A-select, zeg maar, meet. Daarmee iets aantoont en dan... op lating, hè? Dat wordt later. Ja, precies. Gewoon de hoge hoed. Per ongeluk ga je de oude zeun net meten. Maar die waren nou al meten, Loka. Ik het goed zeg. Volgens mij niet, hè? Nee, dat was een andere. Nee. Maar het is dus eigenlijk een hele mooie dag voor zeker, Joert. Want hij wint en hij heeft een eigen kop in. Ja, dan zit het een beetje op die jaar, maar dit is... Maar dan hoort als ik je scootje met doen. Maar het oh ja, maar ik vreeg het al. Daarom begint het zeker er heel wat. Zes dat ik het wat. Ja, steeds is wat. Aap, vertel, hoe las je hem dit op? Nou, doordat zeg maar, dit gebeurt, gaat er natuurlijk wel een bepaald signaal uit. En sommige schippers zijn, ja, zeg maar, te goeder trouw. Hebben een schip zelf of gehuurd en denken van nou, god, mijn maten kloppen, maar ga dan toch eens nameten. Want uiteindelijk gaat het erom dat er eerlijke wedstrijden zijn waarbij iedereen gelijke kansen heeft. Maar eigenlijk zijn de eigenaars, dat zijn de verantwoordelijken. Nou, dat is ik lekker. Dan ben ik nee. Dat is dat mooi dan. Nee, Klaas, ik moet je corrigeren. De schipper is verantwoordelijk. Okay. En de schipper die kan natuurlijk naar de eigenaar toe gewoon vragen stellen van welk schip krijg ik, of niet? Nou, best dus de verantwoordelijke dat ik een claim aan de broek krijg, omdat de liedjescoachie, de hoop en vertrouwen, er om 0,7 meter
Boesdoek, ik doe het wat. Nou, je vecht het aan nu. Wij gaan eerst naar Ja. Kjeld de Jong. Want hoe komt het morgen bij Ichtenbergen? Ja. Ichtenbergen. Dat zoeken maar. Maar geen zoeken, hoe weer de legende het verhaal al wij. Soms kan je ze daar nog wel wat jaren. Want als het spoekt op Ichtenbergen, ja, dan wordt het op de Mar, de Tjuke Mar. Ja, dat kan dan een fantastisch mooie wedstrijd worden. Zit natuurlijk ook wel hier en daar wat ondieptes. De laatste jaren zijn er wat eilandjes bij komen misschien. En daar kan er wien ik wel eens even wat omheen skift. Ja, en dan is het maar krijg, wij gaan Jordandel. Maar wat voor baan komt erin? Maar het Tjuke Mar is krijgt uiteindelijk wel een beetje als de Slettemer maar een mar. Als er een hudde wind staat, dan kan er een hele soort baren. Ik ben namelijk trots die ondieptes, ik ben wat wegen en alles. Dus misschien morgen een dag dat daar alles heel oors wijzen kan dan we misschien in de kop heen. Ja, morgen dus bij Ichtenbergen gaan we nog even het wapenjocht. Deze keer net van Piet Paulus, maar van Tom Brundel. En die zei het van het is 21 graden, windkracht 5 en komt uit het noordwesten. Klaas, dat moest nog even vrede stichten. Ja, hè? nee, ik vind deze beide mannen ben geweldig betrokken. Ab, je hoort het wat netjes. Er geen je nachtschepen uit. Als je A-select in een groep van 60 bezig bent, dan gaat er een bepaald signaal vooruit. En het kampioenschap heeft maar 7 dagen. En iedereen die trekt daar zijn conclusies uit op een gegeven moment. Maar uiteindelijk is het doel dat iedereen die meedoet, dat doet onder gelijke omstandigheden min of meer. Want dan heb je een eerlijke wedstrijd. En dat vindt zeker ik. Nou, Klaas, Ab die praat hartstikke volle stootdorst. En ik hoop dus dat we dit al in netjes oplossen. Ik vind een skipgedrukt door op 0,6 kantometer. Ja, dat vind ik net de juiste maatregel. Vooral omdat dus ik een nieuwe meeting nou onder is. Hè, die oors is dan vroeger. Ja, maar dat is echt voor dat het in vrede oplost. Ja, zeker. En dat doen we natuurlijk. Tuurlijk. En zij komt er een heel vrede aan dit scootjesjournaal. Zij praten gewoon nog even terug. En we hopen dat Sikker Hiske op de morgen weer gewoon bij is. Dan bij Ichtenbergen. Dan weer een nice scootjesjournaal. Dag.